En we nodigen graag de eerste 2 hengsten uit voor de kampioenskeuring Sime 551 en Ulco 554. Prachtige collectie jonge hengsten, dames en heren. Met daarbij de fokkers en eigenaren die in de bloemetjes worden gezet. Op kop geplaatst en we gaan hem terugzien in de kampioenskeuring Sime 551. Gefokt bij Pia Frank in Noordborg, Aardbot en de veebedrijf Kat Egmond aan de Hoef, de eigenaren. Ook zal terugkomen in het kampioenschap Ulco 554. Hengsten gefokt door Suzanne Wind met 9 eigenaren, 9 pk. Dat zijn hengsten die richting de kampioenskeuring gaan. Ze komen nog een keer voorbij.